Bouke Vaatstra, juster de uitvoering van Peter R. de Vries, waarin de zaak van Marianne werd uitgebreid onder het lach kwam. Om te beginnen, hoe heb je nou die uitvoering gezien? Nou, ik ga mij niet zo. Ik ga helemaal eerder zien. Maar ja, het is gewoon dubbel zwier. Dubbel zwier eigenlijk om daar net te zien. Het is heel confronterend natuurlijk. Je gaat wel over je eigen dochter. En ja, dan eigenlijk al een dag of 3 en nachten, ik wil maar zeggen dat er mee bezig bent. En dan komt een uitzending er weer overheen. En dan zie je toch weer andere dingen. Dat wordt de eerste keer eigenlijk net opvoelen. Maar het is wel zwier, ja. Absoluut. Confronterend eigenlijk. Maar ja, goed, het mat. Dit is een van de weinige kansen die we nog hebben om te pakken. Als dit op neer doet, nou ja, en het grootskaal net, dan houdt alles op. Maar het net sluit hem nou heel nauw. Absoluut. Daar ben ik heel blij mee. Maar dan komen we nou bij Peter al weer nieuwe tips binnen. Dus we beginnen op een goede weg. Dan even om te beginnen. Een van de scenario's die juist geschetst is naar aanleiding van de oorstekker die het voelen is. Ja. Het moet eigenlijk wel inwezen hier die je uit de buurt kwam. Wat is jouw reactie daarop? Nou, mijn reactie daarop is, er moet gewoon wijs wezen die bij haar aan de tap zitten, aan de bar. Die is sigarettenstekker echt lezen zien en misschien weten van wat er is. Dus dat wil ik graag dat mensen haar daarom melden. Want zo dan ben we natuurlijk heel tegen bij. Ja, er moet toch iets wezen dat de jongen gaat. En het feit dat de dier mogelijk een bekende wie van Marianne, wat voor gevoel kreeg je daarbij? Ja, nou, dat is wat een dubbel gevoel eigenlijk. Je wilt het leeuwen, maar het kan toch zo wezen. En daar kan ik moeilijk op antwoorden, want ja, het kan best een bekende wezen. En daarom roep ik iedereen op van, als je hem iets weet, oer hem, of wat ik maar, vertel het. Dan ben we eruit en ik roep zelf de dader op om hem te melden. Want het net sluit hem toch. Ja, en dan even voor de duidelijkheid. Dan doelen jou neem ik ook al op het grootschalige onderzoek dat er mogelijk in de toekomst komt. Ja, als hier uit het DNA-onderzoek niks uitkomt, dat er niet uitkomt, dan hoop ik dat dat trooit. Want dan komt het er sowieso uit. Absoluut. De tips die inmiddels binnenkomen, en Jojo zei het niet, zeg ik al even. Wat voor gevoel krijg je hier nou bij? Dat het blijkbaar al je toch weer op een in beweging komt. Want het speelt al zo verschrikkelijk lang natuurlijk. Ja, maar ja, dat is toch een uitvloeisel van wat er al hier gebeurd is. Maar echt van, juster weer 1,7 miljoen kijkers. En dat de mensen er ook weer samen bezig zijn. Ik met tips jou en dergelijke. Dat is dan teken dat de omgeving er echt heel mooi mee bezig is. En daarom verwacht ik van het grootschalig onderzoek, dat dan DNA-onderzoek, verwacht ik alle medewerking, dat loopt vast. Want hij maakt er nou uit. Hij mag je net langer omrennen. Dan toch nog even de orenkant, want aan de ene kant je binnen je bleed maar natuurlijk. Dat je dit jouwtje weer wat hoop op om alsnog een goede uitkomst in ieder geval om die dieren te pakken. Ja. Aan de andere kant juist, er komt toch ook wel weer een heel soort ding voorbij in die uitzoeking dat je toch waarom nou pas? Waarom heeft dat zo lang door in matten? Ja, nou ja goed, dat is dus dat 3D-team. Ik wil dit in alle rust en veiligheid en niks naar buiten leren. Hadden dit zo helemaal uitdakteren. We gaan hier een gesprek gehad met die mensen. Nou, en daar heb ik diep respect voor, ja, dat ze dat gedaan hebben. Want uiteindelijk, hoop ik dat we aan de hand daarvan hem pakken kunnen. Maar ja, in de uitzending, dat zie ik nog even het boek nog wel even bij vertellen. Marianne die zei van, je wordt alleen nog verder. Daar weer nou nog een uitspraak van Marianne. Dat hier, nou, ik denk dat die nog veel belangrijker is. Je had die vriend van haar en die jongen erbij weer, had ze zijn dat mee wat hoe komt is James schuld. Dus daar kan ik heel wat uithalen. En dan zei ik dat ik graag bij wil. En daarom zeg ik dat nou even. Dan weten de mensen in ieder geval dat het net alleen geweest is van ik wil alleenig, want dat zit natuurlijk haaks op en hoor. Maar ik weet dat ze dat zijn. Dat had die jongen zelf zijn. En dat zal alleen nog fietsen worden, ja, dat had mijn twijfels. Maar ja goed, wie ben ik?